Ja, hier bent dan denk je direct aan Andries. Loods, pick-up, Mercedes, Marlboro, allemaal Andries. En ook nog politie. De 28-jarige Andries Boy kwam om het leven troch een politiekogel. Dat baarde midden september na een kilometerslange achtervolging die het eindigde in zijn wenplak Boelenslane. 3 weken na het incident spruts ik in de loods van Andries met Anna Kamminga en Henry Hut, de 2 beste vrienden van Andries. Het was een heel beste jongen. Hier ik mij iedereen het beste voor. Hij wil altijd alles wat waan. Als bij wijze van spreken hem in de nacht op zoek bel je van kerst me opheljen. Ik was met pech aan de kant van de wei. Ik leefde aan de kant van Nederland. Hij kwam. Ja, hier echt wel met iedereen het beste voor. En ja. Ja, als ik iets had met de auto op een klapband, dan bel je hem ook. En andersom was dat ook zo. We staan altijd klaar. Altijd paraat. Een paar uren voor het versterren van Andries spruts Henry nog met hem. Zijn mem die had nog met hem app, komt hij thuis. Ik was hier 11:15 weg, s'avonds. En toen zei hij nog van, moet ik morgen nog wat voor je doen? Want ik moest op het busje weg en hij was hier. Ik zei nee, hooguit kom maar ik een klapband krijg. Nou, dat was goed, zei hij. En toen was dat morgen. En dat wie de laatste keer dat Henry en Andries praat hebben. Andries kwam bij zijn wenplak om het leven troch politieviewer en daar ging dus een hele achtervolging om verhaal. Hier werden bij Kattenbrouw aangehouden. Nou ja, toen in de Ruitnaait. Ja, doordat er geen rijbewijs had. Ja. Zie die wat er ook kwijt raakt. Door snelheid. Ja. Dat was de reden dat er uitnaaide, denk ik. Anna en Henry kwamen er via het nijs achter dat Andries net meer libben. Ik kreeg de volgende ochtend, moest ik aan het werk en toen kreeg ik een screenshot van Waardnet. En toen wist ik het gelijk. En toen had ik ook nog een gemiste oproep van de mem van Andries. Nou, dat had ik niet opgenomen, maar ik wist het al. Omdat ik niet missen kon. En toen heb ik het Anna verteld. En dat sloeg in als een bom. De daaropvolgende dagen en weken is het Oelibjen. Nou ja, door wist wel leeft. In de eerste nou ja, nog steeds, maar door wist leeft. En dan doe je natuurlijk constant op Facebook alles gitteroe. Er komt constant voorbij en als je die reacties en dan kan je het beter net lezen. Maar ja, dat is moeilijk. Als het iedere keer weg just. Eigenlijk zit er nog niks duidelijk, want ze mogen niks zeggen. Nee, zolang het onderzoek rent. Ja. Die onduidelijkheid zorgt voor een heel soort vragen. Ook het Openbaar Ministerie kan op dit stuit nog niet zeggen. De Rijksrecherche onderzoekt de zaak nog volop. Ze zei niks van als het te raak is, dan moet we een achtervolging staken. En het had ze net niet. Dus nou ja, zo'n soort ding, dat is dingen van, ja, waarom? Ze wisten wel, ze hadden zijn kenteken wel hier hem achteraan opzocht. Hè? Ze wisten zijn adres wel achterheen, dus gang heen en maar dat dient er niet. En als zo'n zei, dat wie de crimineel, dat wie er. Of wie wordt lustig. En dan zei het van. Nee. En dat ze nou 2 keer bijvoorbeeld een mistreffer hadden per ongeluk, maar die hele auto was doorzeefd. Ja. Eén ding is voor de 2 beste vrienden van Andries wel duidelijk. Dat er niet verongelukt is, maar dat er vermoord is. En als ik nou een politieauto tegenkom, dan denk ik niet meer gordel moet om. Dan denk ik, voortaan schietpartij. Ja, dan zet die foto hè. Ja, voor het hart in de keel. Dan boren we een Mercedes. Ja. Andries waard 28 jaar oud.